noordesten van de Zuidwest-Tellingwerven stiet een verzekeringskantoor. Een verzekeringskantoor van 6 verdiepings. En op de 6e verdieping werkt het Gaste Sjoerd. Hoi. Gaste Sjoerd werkt er al 20 jaar. En al 20 jaar vindt Gaste Sjoerd er niet aan. Gaste Sjoerd onder stage op zijn 24ste. Hij deed het zo goed dat ze hem houden wonen. Hij kreeg een contract. Hij woonde het, maar zien hij te mem zijn. Gaste Sjoerd, dat moest altijd doen. Ja, hij hiet van Gaste Sjoerd. Gaaste en net Gaatse. Zien hij te mem houden van Frieske namen. Hij is neemt naar beide pakers. Paker Sjoerd hiet eens van Sietse. Sjoerd wie zijn ropnamen. Nim wit waarom. Man. En nou zit Gaste Sjoerd al 20 hier bij het verzekeringskantoor. Net op de 6e verdieping, daar zitten nog maar 3 hier. Hij begon onderaan. In de kelder van het gebouw, dat nou een fietsenstalling is en een fitnessruimte, dat Gaste Sjoerd nooit komt, ziet zijn eerste afdeling, 20 jaar lang. Hij typte daar en sloeg nietjes in dossiers. Dat hoeft Sjoerd daar net meer. Het typen is uitbestegen om buitenlandse werknemers en nietjes slaan doet men digitaal. Het taalgebruik had er wel onder te lijden en de post wordt er net begrijpelijker van. Daarom had de verzekeringsmaatschappij in het noordesten van de Zuidwest-Tellingwerven gauw een proces onderbroek. En dat komt dan de laatste jaren bij Gaste Sjoerd te lonen, bij juridische zaken. Want daar werkt het Gaste Sjoerd. Maar hij vindt er niet aan. Eens vindt Gaste Sjoerd er al jaren niet aan. Dat begon al onderin, in de kelder. Doet er 10 jaar lang nog op de 4e verdieping werken, bij de afdeling Broon en Huisrieën, wie het even wat noffelijker. Hoi. Want daar werken ook Sietske, een krees vrommeske met grote borsten en lange rede lokken. Haar namen lieken op die van Gaste Sjoerd zien paken, maar dat wist had genien, want die zijn opnamen weer heel loos. Sietske laken altijd vriendelijk naar Gaste Sjoerd als er op kantoor kwam. Goeiemooi. En helle ik wel eens koffie voor hem. Gaste Sjoerd fantaseerde graag hoe trouwen met Sietske en hoe ze dan mij in haar libjes wonen. Mooie vakanties vieren, met zijn reedjerige mooie bandjes op een schoot zitten. Dat hij verhaaltjes voorleest en Sietske dan verelen naar hem zegt. Zo van, Wat een geweldige man hij kon een heek slaan. En wat dochter dat toch aardig. en uitstapjes naar Appelskeerdwan of naar Egypte. Ja, Gaste Sjoerd had wel wat met Egypte. Hij had er nog neer west, maar er wel documentaires zo zien. Hoe ze piramides ontdekken en wat ze daar allemaal vinden. Gaste Sjoerd hier wel archeoloog worden wilt, maar zijn hij te mem woonde dat net. Nooit waan. Sietske dwarde er nooit aan te spreken. Hij kwam 1 keer in de buurt, doet ze op hem wachten bij de printer die er eens illegaal Hoi broekte. Gaste Sjoerd. Online hier er een heel boek van over Nefertiti van 608 zijden. En dat weer rond het uitprintje. Mooi, Sietske. Wils de stapel papier die uit het apparaat rollen stadig aan het jokker waar, zodat het er heel meer op weesde dat het weer geen werk wie, knopen Sietske een praatje met Gaste Sjoerd Hoe aan. is het met die? Gaste Sjoerd waard heel die de reder en woe wel dat het rotboek een keer uitprinten wie. Maar al bij side 103 is die Sietske efter hem. Gaste Sjoerd waard maar reder. En bij side 246 weer er al reder als Sietske haar hier. Doet ze hem vragen wat Gaste Sjoerd die jongens bij de eindhuis zoeken, wist er niet uit te brengen. En draafde voort. Gaste Sjoerd. De stapel papier liet er op een printer lezen. De laatste 301 zijden scoden uit de printer zonder Gaste Sjoerd. Sietske weet nu alles van Nefertiti. Ze wie ook een nog op de televisie. Nee, Sietske had Gaste Sjoerd nooit weer zijn beren verkering hoorn. Hij is ook net trouwd en hij nooit liet zijn rede bandjes op een skoot. Wol is er opklom bij de verzekeringsmaatschappij. Omdat er het net meer uithoudt bij Sietske aan het bureaublok, had er solliciteren naar een functie op de 5e verdieping. En die baan kreeg er, omdat Gaste Sjoerd altijd zijn best voldocht. Dat hij naar de afdeling auto- en bootenskeer mocht, maakte collega's wel wat jaloers. In zijn postvak kreeg er vaak dossiermappen met snotten en dikke kwakken vlieben. Hij had nooit weten van waar. En Sietske haar het had er brutst. Maar daar weet Gaste Sjoerd niet van. Want ze hebben nooit weer praat. Op de 5e verdieping werken Gaste Sjoerd 6 hier. Het wie misschien nog wel de noffelijkste tijd. Want op de 5e verdieping zie je het battelen. Die het alle boppen van Abnormaal, dat televisieprogramma dat er wie in de begintijd van Gaste Sjoerd bij het verzekeringskantoor in het noordesten van de Zuidwest-Tellingwerven uit de holle koer. Dat koe battelen omdat er dat alle dagen vertellen bleun.
20 jaar ziet hij ek in de kelder en wie daar de opleider van Gasten Sjoerd. Omdat Butler er al 3 jaar en 2 maanden werken als de crisis net meerekest. Hij liet Gasten Sjoerd door alles zien en vertelde daar altijd een mop bij. Gasten Sjoerd vond daar niet aan. Maar het weer wel vertrouwd. En nu ziet er weer bij Butler die al die moppen nog wist. Maar Butler verstoort 3 jaar in doet hij zijn favoriete abnormaal mop vertelde. Hij deed stimke en alles erbij en giet er al heel in op. Hij laat een sabot om hemzelf dat er peers van zeg. Zijn eigen waren grut en trainerig en er skeert paniekerige flitsen over zijn iris. Maar dan moest me krijgt in wijze die het zo interpreteren. Die gekke Butler spelen wel vaker spultjes dat Gasten Sjoerd laken hem vriendelijk ta, wachtend op het eind van de grap. Maar Butler griepte naar zijn borst, pak een nuivere loeden met zijn kiel en sloeg voorover, vol met zijn holle op het bureau. Met een bloederige purperen holle leier samen op een groen. Het kwiel roen over het grieze tapijt. Het begon bij Gasten Sjoerd te dagen dat het net meer bij de grap jedde, en omdat het 4 woorden wie, gier maar op huis aan. De oren dijs wie er oors net op het tapijt als een paar donkere vlekken. Gasten Sjoerd moest bij de chef komen, bij Sieberen alle tjepke, kwart bij het tjep. Of er nog met Butler praat hier, want die lijf van een man deed op een groen. Gasten Sjoerd had maar Nee. zijn. Het viel er net noffelijk meer op de 5e. Alles waar dochs wat oors. Collega's zeggen Gasten Sjoerd ik wil wat nuver aan. Onheimisch. Heimisch. Dat is het woord dat hij er graag aan joeg. Onheimisch had nou echt zo'n loe dat hij kreeg bij post. En daar is Gasten Sjoerd wel gevoelig voor. Er kwam een opening op de 6e verdieping, bij het voortvallen van Gaatske. Gaatske wie wat al te gauw opklom naar de 6e verdieping en nam haar werk kreeg wat te serieus. Alles hier ervan te laaien. Haar man, de boerle en haar hoen. De bank hoed net vol te schelen. Ze kwam thuis te zitten, vol slijn opbaand. Daarop ging haar man voort. Daarmee wie ze nog verder van huis. En kwam ze nog verder thuis te zitten. Gaatske zou eerst net wegkomen en er was zocht 3 jaar naar een vervanger. Omdat Boerle, de chef van de 6e verdieping, min naar je naam onthouden kon, vroeg er of Gasten Sjoerd ek belang bij Gaatske haar functie hier. Hij kon de 2 keer mij omheen. Maar de stem van zijn orden in de Dat efterhallen, moest altijd. zei Gasten Sjoerd ta. En Sas zit er al 3 jaar op de 6e verdieping. Verder groeien kan net meer. En nog altijd is er niet om van Gaatske. Boerle neemt Gasten Sjoerd altijd Gaatske. En daar gaat Gasten Sjoerd dan maar in mij.